Wat vind ik de ideale school? Ja, deze. Ja. Ja, hallo, alles goed bij daar. Ik vind het mooi. Doei, ja. Hallo, ik ben Eline. Oh, leuk. Leuk. Gewoon leuk. Wat is de ideale school voor mij? Ja, voor mij is de ideale school een school met leuke kinderen. En ja, dat eigenlijk. Nou, dat je geen straf krijgt. Vooral tekenen en handenarbeid en heel veel pauzes. En veel schoolfeest. Oh, moet in het Fries zeggen?